Hele goede dag mensen. Dit keer bezoeken wij een verlaten fabriek en ik heb de drone net al gevlogen, omdat het begint aardig donker te worden. We moeten binnen kunnen komen, dat is één ding wat zeker is, want we zagen op de benedenverdieping al 2 mensen lopen. We zien nu hier 2 mensen lopen en toen ik ging vliegen met de drone, zagen we nog een stuk of 6 mensen boven op het dak chillen. Dus ik denk ook niet meer heel veel te zien is hier. We gaan even kijken. Onze doel is eigenlijk gewoon even lekker op het dak te komen. Daar even lekker wat te drinken. We hebben vandaag al 5, 6 locaties of zo gehad. Dus daarboven even lekker bij komen. Lekker wat te drinken. Lekker weertje vandaag gaat. Nu begint het lekker af te koelen. Dus dat is onze missie. Dus ga lekker met ons mee. Klein avontuurtje. Wordt hartstikke leuk. Geht? Oder? Hast du? Hi. Ja? Wo musst du denn hin? Da runter? Ja, ich bin einmal zur Altstelle. Achso. Ja, es ist zu rot geworden hier. Ja, und hier. Sonnenbrand, ne? Ja. Kommst du ja wieder? Ja. Wat? Oh nee, dat het in elkaar als je nog een keer komt dus. Oké. Wo bist du jetzt hin? Da runter? Warst du erin? Ja, zum Rave, ne? Ist da ein Rave? Ja, schätze ich mal, ne? Weiß ich nicht. Nein, wir sind Urban Explorers, ja. We van Holland. Nederlands. Wat is met de Hollands? Zijn wij? Spreek je Nederlands? Ik spreek Nederlands. Oh, oké, we komen uit Nederland komen wij. Om te kijken hier gewoon bij het gebouw. We maken video's maken wij, nee. Ja, dan kom op, ik denk dat we daar over moeten. Ja, maar we zijn er op de andere kant nog daar. Kom daar. Oh, een reef. We gaan reven vanavond. Nederlanders zijn altijd goed. Ja. Dan snappen we ook waarom al die mensen op het dak zitten. Ja. Ja, ik vloog de drone net even zo mooie shots te maken. Ik ben gewoond. En Haksbergen. Ja? Ja. Ja. Ja, wij komen daar ook vandaan. Veel beter, man. Veel beter, Leute. Ja? Van de mentaliteit her, vind ik. Ik ben gewoon Duits eigenlijk, maar ik ben mijn helft van mijn leven ben ik daar opgegroeid. Oké. Vanaf mijn 14e tot met 25 geloof ik. Ah, vandaar. Ja, dan heb ik Nederlands geleerd. Dat is ook Peter. Ah, je spreekt goed Nederlands. Ja, hè? Ja. Goed. Dat moet ook. Ja. Vind ik. Ja, die Nederlanders die zijn ook zo, als ze in Duitsland komen, gaan ze ook Duits praten, weet je? Ja, proberen hè. Die luie Duitsers die denken zich, ach. Ja, die willen ook nooit Engels praten of nooit, altijd. Stom. Ja. Echt stom. Ik zeg je eerlijk mensen, deze video wordt ineens heel anders. We dachten het is niet zo heel bijzonder hier, we gaan even snel een kijkje nemen, maar blijkbaar is hier een reef. Ja. Waar kom je vandaan dan? Ik kom uit Almelo, Hengelo. Ja. Dat ken ik van de dingen. Hey. Kijk daar alweer, de Murat. Dus we gaan lekker feesten vandaag. Ja, hoop ik toch? Ja, wat is je naam eigenlijk? Karsten. Hoe? Karsten. Karsten. Ah, oké. Aangenaam, hè? Katjang. Katjang. Ja. Die Hollander. Ja. Gaatje, Katjang. Nou, we gingen er met een heel ander doel hier naartoe, maar... Dit wordt toch wel een andere video, dus lachen ja? Hebben jullie zomaar meegenomen? Ja, kom maar zo in even. Dat is mooie afsluiting hè? Ja. Volgens mij ook. Nee, hier, sorry. Nou, daar is ook een trap. Hier, hè? Hier. Hey jongens, Taschenabend. Ik heb de Holländische Truppe mitgebracht. Holländische Truppe? Truppe! Was? Ich habe holländische TV dabei. TV, Fernsehen, Lutten. Versta je het? Nein, Beetje, holländische Fernsehen, hier. Das ist ein Holländer. Die wollten einfach mal... Was holländisches Fernsehen, Digga? Lass mich mal jetzt erstmal hier ballern. Junge, Hier, Alter, ja, Junge, Dimmer, Alter, ich will mir eigentlich einen Dat bauen. is heel belangrijk. Das ist ein echt Dat is heel Holländer. belangrijk. Du hast ja nicht gerade getroffen vor dem... Weil ich Stand da nicht so, wollte der auch zum Rave? Was für ein Rave, sagt der? Ist da irgendwo ein Rave? Also, geil, dann gehen wir mit. Ihr müsst ja die 100 Millionen Nummer mit Karsten. Mein Arsch macht die Scheiße aus, ich hab da eben die ganze Zeit von ja, hier, lass es tauschen. Komm, lass uns mal ruhig fischen, bitte. Ja, Alter, mach mal die Dinger noch weg mit dir. Nein, nein, nein. So waren wir, wenn wir reden. Ey, gib mir mal mein 20. Hallo. Ja, das ist auch eine Sache bei mir. Guten Tag. Echt Holländer, kein Spaß, ne? Ein echte Holländer, was? Ja,
moeten nog naar Holland varen. Nou, dit is wel heel apart, toch niet Pepijn, hè? Ja, en hoe? We komen ineens in een reef terecht hier. Dit is blijkbaar dus de verzamelplaats. En dan gaan ze straks iets verderop hier allemaal tot één grote reef. Maar goed, we gaan nou even het gebouw snel exploren. Dus ik weet niet of er heel veel te zien is, maar we lopen even een rondje. En we nemen je natuurlijk even mee, hè? Zekers. Ik wil even een berichtje op story doen. Ja, is goed. Nou, hetzelfde wat jij nou doet, alleen dan met z'n tweeën. Wat? Ja, we staan gelijk buiten. Oh, waar we vandaan kwamen. Dan moet die kant op nou. Ja. Kunnen we die kant wel op dan? Hm? Oh. Oh hier. Maar dat vind ik dan wel heel apart. Waarom wordt mij dan een shit al aangeboden? Gaat naar je hoofd. Dat is op mijn hoofd dit dan, hè? Ja. Waarom? Daar zou die leuk goed is. Ja, daar zou die leuk met. Keramische vaser. Wat? Oh. Oh, hier is wel brand geweest. Plus de rest. Ik ben wel blij dat ik de veiligheidsschoenen aan heb hier. Ja, ik ook. Al dat glas hier. Precies. Een leuk wasbakje. God, wat warm hier. Oeh ja. Nou mensen, zoals je ziet, het gebouw zelf is niet heel bijzonder. Maar wel apart om ineens bij een reef binnen te komen, dat hebben we echt niet verwacht. Zoals je ziet, Pepijn is al helemaal in de stemming. Hij wil dat we de camera even wegdoen. Wat pillen wil hij slikken. En even flink los ga je in Een paar groene dingetjes opsteken. Ja, precies. Ze hadden ook wel wat voor mijn spul, laten we zeggen hier. Hè? Ja, wij maken ons nog wel even hier. Precies, we vermaken ons nog wel even. Dus veel plezier mensen. We zien jullie volgende week. Mocht het niet zo zijn, dan weet je hoe dat komt. Nee, grapje. Veel plezier mensen. Geniet van je dag, avond, of wanneer het ook is waar jullie kijken. En we zien jullie gewoon volgende week. Hè. Laters!